Groninger dorp Garsthuizen is het toneel van een archeologisch onderzoek in en rond de kerk van dit vierde dorp. Onder begeleiding van archeologen graven enkele dorpsbewoners mee. Er wordt gebruik gemaakt van de allermodernste technieken en methoden. Zo wordt den bodem laagje voor laagje weggehaald met een zogeheten bad en troffel. Waarbij telkens goed gekeken wordt op mogelijke oudheerkundige vondsten, zoals scherven, muntjes en fundamenten van de kerk. De huidige kerk is relatief recent, helaas bouwvallig en zou plaats moeten maken in de toekomst voor een nieuw gebouw met een nieuwe functie. Echter, deze kerk heeft een voorganger die zijn oorsprong vindt in de middeleeuwen. Het is deze voorganger waar de archeologen graag meer over te weten komen, omdat dit tevens samenhangt met de geschiedenis en mogelijk het ontstaan van het dorp. Archeologie is naast zware noeste arbeid ook een soort van detectivewerk. Nauwkeurig worden alle bevindingen beschreven en getekend. Dit dient ten doele dat na de opgraving nog meer wetenschappelijk onderzoek gedaan kan worden. Bijvoorbeeld door de Rijksuniversiteit in Groningen. Maar toch zal er eerst nog een hoop grond verzet moeten worden. Gelukkig worden de archeologen goed geholpen door de mensen uit de regio. Succes, jongens!